Zonde! Internationaal, dan zou het nog wel een stuk erger worden. Maar wat is het meest realistische scenario wat jou betreft voor de komende tijd? Fuck! Nou, dat is natuurlijk. Jezus! Hij rijdt gewoon het mee met dat kind aan. Wie rijdt wat kind? Het werkt super. Ja, maar je hebt geen binnensteden, ja, je wel. Wacht even hoor, wacht even. Zo! Godverdomme nog aan toe. Oh, dat is goed. Oh, verdomme. Nou, wat gebeurt er? Wat ben je aan het doen? Ben je dood? Ben je fucking dood? Kan het best. Zo! Zo! Wow! Holy shit! Mevrouw! Wat een muts, hé! Wow! Ja. Ja? Mijn telefoon in de klauw? Met een telefoon in de hand. Wat een doos, joh!
kenteken al lang gecheckt hoor. Je rijdt door rood. Waar dan? Ja, ik denk dat hij hem pakt. Kijk wat hij doet. Ja. Ja hoor, stop politie. Ja, go! Way! A kurva anyádat! Hát ez hülye. Rij normaal joh, maloot. Je mag 30 hè, Pipo. Ja, is goed. Rij maar gewoon door. Rij maar gewoon door. Ja, rijd door man. Een S3. Dus nou, redelijk hè. Hier. Record video. Start recording emergency video. Dit is race. In allerlei vormen proberen om te communiceren met hem. Nou, hoeveel varken niet? Wat tyfus laaien. Ik snap de moeder in de werk en een busje buur mee. Dus hoe gedaan zijn nog even goed in het camera. Extra uur, dat een half.